Het blowed dutste over de marmeren. Treden van het winterpeel is als een karmozijn rude gordijn dat zich langzaam over de geschiedenis ontrolde. Het was December 1916. En in de ijskodangen van Sint-Petersburg waren de geruchten geen geruchten meer. Het waren profetieën die zich eindelijk verwezenlijkten. Het lichaam van de machtigste man in het Russische Rijk, na de tsaar zelf, lag verminkt in de neva, maar zijn schaduw hing nog steeds over de gouden zalen, waar hij ooit met prinsessen danste en met koninginnen samenzwoer. Grigory Yefimovich Rasputin was dood, maar zijn legende was pas begonnen. Om de omvang van deze val te begrijpen, moeten we terug in de tijd gaan en de uitgestrekte Siberische steppen oversteken naar een door God vergeten dorp, waar in 1856 een kind werd geboren dat het lot zou vormen tot de laatste alchemist van een stervend rijk. Pokrovskoye was de naam van die verloren plek op de kaart, in litteken van hout en modder in de ijzige uitgestrektheid van Siberië, waar de wind eenzame liederen heelde en de boeren baden tot heiligen die hun namen leken te zijn vergeten. Daar tussen het stinkende hooi van de stallen en de scherpe geur van vodka die uit de nachtcafés stroomde, werd hij geboren die bekend zou worden als de Steres, de heilige man, die een eeuwenoude dynastie zou verleden. De gouden krullen die het kinderlijke gezicht van Grigory omlijsten, waren als zonnestralen gevangen in land waar de zon zelden scheen. Zijn moeder Anna Yefimovna kamde vaak dat zij de zachte haar, terwijl ze orthodoxe gebeden murmelde, niet wetende dat ze de haren gladstreek die ooit het voorhoofd van keizers zouden raken. Het jongetje had doordringend blauwe ogen, zo diep dat de vrouwen in het dorp fluisterden dat hij door de zielen heen kon kijken, een geve die zowel zijn grootste wapen als zijn uiteindelijke vloek zou zijn. Yefim Yakovlevich Rasputin, zijn vader was een muziek als vele anderen, schrale handen, door het werk gebogen rug en een bittere berusting die in elke rimpel van zijn door de Siberische kou verweerde gezicht gegraveerd leek te zijn. Hij bebouwde de aarde met de toewijding van iemand die wist dat elk geoogst graan korel het verschil kon betekenen tussen leven en dood, de volgende winter. Nooit had hij gedacht dat zijn zoon de grenzen van dat bestaan van modder en zweet zou overstijgen om de meest intieme vertrouweling te worden van de machtigste vrouw ter wereld. De eerste tekenen dat Grigory geen gewoon kind was, manifesteerden zich als verontrustende geruchten die als een ijskoude wind door het dorp raasten. Toen hij nog geen 10 jaar oud was, vertoonde hij al een verontrustend vermogen om toekomstige gebeurtenissen te voorspellen. Hij kondigde de dood van een paard aan 3 dagen, voordat het dier op mysterieuze wijze bezweek. Hij voorspelde de aankomst van een koopman uit Tobolsk in een tijd dat er geen enkele reden voor zo'n bezoek was. De vrouwen zegenden zich als ze hem zagen passeren, en de mannen keken weg, alsof ze bang waren dat die blauwe ogen hun duistere geheimen zouden onthullen. De jonge Rasputin groeide op als een wilde wolf van de steppen, zwierf door de bevroren velden en verkent de dichte bossen rond het dorp. Hij kende elke boom, elke steen, elke beek alsof het verlengstukken van zijn eigen lichaam waren. Tijdens de lange Siberische winters, toen de sneeuw de wereld bedekte als een wit lijkwade en de kou het vlees sneed als onzichtbare messen, ontwikkelde Grigory zijn eigenaardige vorm van spiritualiteit, een explosieve mix van christelijk orthodoxie, voorouderlijk paganisme en een primitieve sensualiteit, die later de Europese hoven zou schokken. Op 18-jarige leeftijd veegde een dramatische transformatie zijn bestaan weg als een Siberische storm. Tijdens een pelgrimstocht naar het klooster van Verkotery gebeurde er iets wat hij nooit volledig zou beschrijven, maar dat hem voor altijd veranderde. Getuigen van die tijd vertelden dat hij terugkeerde als een andere man, met een koortsige glans in zijn ogen en onwrikbare overtuiging dat hij door God was uitgekozen voor een speciale missie. Het was de geboorte van de Steres, de heilige man, die al snel het hart en de geest van de Russische adel zou veroveren.
De verhalen over zijn eerste wonderen verspreidden zich door Siberië als vuur in droogstro. Boeren zweerden dat hij een stervend paard had genezen, met alleen de oplegging van handen. Wanhopige moeders brachten zieke kinderen naar zijn voeten, en velen melden onverklaarbare verbeteringen na de rituelen die hij in zijn eenvoudige isba uitvoerde. Zijn methode was hypnotisch en verontrustend. Hij richtte die hypnotiserende blauwe ogen op de gekwelde persoon, murmelde gebeden in een taal die kerkslavisch mengde met voorouderlijke heidense dialecten, en legde dan zijn grote, schrale handen op het hoofd van de zieke, terwijl zijn hele lichaam trilde, alsof het werd doorkruist door bovennatuurlijke elektrische stromen. Maar de ware metamorfose van Grigory Rasputin begon toen hij de ijskoude steppen van Pokrovskoye achterliet en richting het kloppende hart van het Russische Rijk trok. Sint-Petersburg wachtte op hem als een gouden web, klaar om die wilde man te vangen en hem te veranderen in de hoofdrolspeler van een van de duisterste hoofdstukken van de wereldgeschiedenis. Toen hij in Nithe voor het eerst over de geplaveide straten van de keizerlijke hoofdstad liep, was Rasputin nog steeds een onbekende boer met grove kleren en modderige laarzen. Binnen minder dan een decennium zou hij de meest gevreesde en begeerde man van het Rijk zijn. Sint-Petersburg aan het begin van de 20e eeuw was een universum van wrede contrasten dat de ogen verwondde als een bloedige kaleidoscoop. Marmeren en gouden paleizen verrezen als bergen van rijkdom na stinkende krotten waar hele families stierven van honger en tuberculose. De adel walste in zalen verlicht door 1000 kaarsen, terwijl arbeiders bloedden in de rokende fabrieken van de industriële buitenwijken. Het was het perfecte decor voor de opkomst van een man die bruggen beloofde tussen het heilige en het profane, tussen de hemelse macht en de aardse decadentie. Rasputin in Sint-Petersburg. Rasputin vestigde zich aanvankelijk in religieuze kringen van de hoofdstad, bezocht kloosters en maakte indruk op monniken en nonnen met zijn ogenschijnlijke toewijding en zijn kennis van de schrift. Zijn reputatie als mysticus bereikte al snel de oren van de Sint-Petersburgse high society, altijd gretig naar spirituele nieuwigheden en transcendente ervaringen. De dames van de aristocratie, verveeld met hun gouden maar lege bestaan, begonnen deze exotische man uit te nodigen in hun salons, waar hij genezings- en openbaringssessies leidde, die de dames in spirituele extase brachten, en fluisterden kwaadaardige tongen, ook in extase van een andere aard. Het uiterlijk van Rasputin in deze tijd was zowel afstotelijk als magnetisch. Hij was uitgegroeid tot een imposante gestalte, meer dan 1,80 meter lang, en zijn slanke maar krachtige figuur bewoog zich met de roofzuchtige gratie van een wild dier. De gouden krullen van zijn jeugd waren donkerder geworden en veranderd in een zwarte, olieachtige haardos die hij zelden knipte, waardoor het over zijn schouders viel als een donkere waterval. Zijn even slordige baard omlijstte een gezicht dat leek gebeeldhouwd door een gekke kunstenaar, hoge, prominente jukbeenderen en adelaarsnees, die adellijke afkomst suggereerde, en die hypnotiserende blauwe ogen die leken te branden met een innerlijk vuur. Maar wat degenen die hem ontmoetten het meest verontrustte, was de geur die van zijn lichaam afkwam. Rasputin wast zich zelden, volgend op een mystieke overtuiging dat lichamelijke onreinheid een teken van spirituele zuiverheid was. De geur die hij met zich meedroeg was een complexe en walgelijke mix ranzig zweet, wierook wodka, en iets anders, een wilde dierlijke geur die de dames aan het hof in hun dagboeken beschreven als tegelijkertijd afschuwelijk en onverklaarbaar aantrekkelijk. Het was alsof hij de geur van de voorouderlijke steppen, van heidense rituelen en van de primitieve mysteries die de beschaving was vergeten, met zich meedroeg. Zijn kleding was altijd hetzelfde, een boerenschuur van grove stof, versleten linnen broeken en leren laarzen, die over alle moerassen van Rusland te hebben gelopen. Hij droeg een eenvoudige gouden ketting om zijn nek,
waaraan een orthodox kruising, dat hij voortdurend kuste tijdens zijn gebeden. Zijn handen waren groot en expressief, met lange vingers die hij gebruikte om te gebaren tijdens zijn geïmproviseerde preken, en de nagels, altijd vuil, lieten zwarte sporen achter op alles wat hij aanraakte. De werkelijk meteorietachtige transformatie van Rasputin begon in 0 toen hij werd voorgesteld aan de grote tokinnen Milika en Anastasia van Montenegro, 2 zusters, die met groter togen Roman waren getrouwd en aanzienlijke invloed uitoefenden in de meest intieme kringen van het keizerlijk hof. De 2 vrouwen stonden bekend om hun passie voor het occultisme en de waarzeggerij en hielden een salon waar mediums, mystici en kwakzalvers uit heel Europa kwamen om hun vermeende bovennatuurlijke krachten te tonen. Toen Rasputin voor het eerst het paleis van de grote tokinnen betrad, was de impact onmiddellijk. Getuigen melden dat hij de zaal binnenkwam als een storm, zijn ogen door de menigte van edelen staken als blauwe bliksemschichten, zijn aanwezigheid de omgeving vulde met een elektrische energie, die de kristallen van de kroonluchter zachtjes deed trillen. Hij wachtte niet om aangekondigd te worden, hij liep gewoon naar het midden van de kamer, richtte zijn hypnotische blik op groter token Milika en verklaarde met een diepe, resonante stem: God heeft me gestuurd om de wonden van dit gezegende land te hellen. De stilte die volgde werd alleen on the broken door, het delicate rinkelen van de champagneflutes die trilden in de nervus handen van de gasten. Toen begon Rasputin langzaam te spreken over visionen die hij had gehad tijdens zijn Siberische pelgrimstochten, visionen van Rusland als een brood in het wit die werd aangevallen door zwarte kraaien, visionen van de keizerlijke familie, die werd omringd door engelen en demonen in een eeuwige strijd. Visionen van een toekomst, waarin alleen het ware geloof het rijk kon redden van de naderende duistere winden. Als u gefascineerd bent door deze verhalen, die de duisterste mysteries van de geschiedenis onthullen, abonneer u dan op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Elke week brengen we verhalen zoals deze, die duiken in de meest intrigerende en verontrustende episodes van het verleden, verteld met de diepgang en intensiteit die ze verdienen. Uw abonnement helpt ons om dit unieke materiaal te blijven onderzoeken en produceren, dat u nergens anders zult vinden. Mis de kans niet om deze reizen door de geheime gangen van de geschiedenis te volgen. Abonneer u nu en word deel van deze gemeenschap van verkenners van het verleden. De woorden van Rasputin die avond maakten een verwoestende indruk op het aristocratische publiek. Er was iets in zijn stem, een hypnotische en primitieve kwaliteit, die leek te vibreren in de botten van wie hem hoorde, waardoor het onmogelijk was zijn uitspraken te negeren. Hij sprak over God als iemand die persoonlijk met de schepper had gesproken en beschreef mystieke visionen met zulke levendige details dat de luisteraars de beelden bijna in de lucht om hen heen konden zien materialiseren. Maar zelfs op het hoogtepunt van zijn macht was Rasputin zich bewust van zijn precaire positie. Hij wist dat hij machtige vijanden had niet alleen onder de traditionele adel, die hem verachtte als een opkomende boer, maar ook onder de revolutionairen, die in hem een symbool zagen van de corruptie, die het tsaristische regime aantastte. Zijn paranoia nam dagelijks toe, en hij begon apocalyptische visionen over zijn eigen dood te krijgen. Visionen die hij beschreef in verontrustende brieven, die hij naar enkele van zijn naaste vertrouwelingen stuurde. In een van deze brieven ontdekt na zijn dood, schreef hij: ik zie zwarte wateren zich over mijn hoofd sluiten. Ik zie aristocratische gezichten verdraaid door haat. Ik zie kogels die als zwarte vogels naar mijn hart vliegen. Maar ik zie ook dat mijn dood slechts het begin zal zijn van de storm, die dit gezegende land zal verteren. Wanneer mijn bloed de bevroren grond raakt, zal Rusland ook beginnen te bloeden, en het zal niet stoppen totdat alle paleizen graven zijn en alle tronen verrot.
De fysieke transformatie van Rasputin tijdens zijn laatste jaren was net zo dramatisch als zijn morele transformatie. De man die als een robuuste en wilde boer in Petersburg was aangekomen, was veranderd in een lijkenachtige en onrustige verschijning. Zijn lange gestalte, voorheen indrukwekkend gespierd, was mager en hoekig geworden. Zijn huid, ooit gebruind door de Siberische zon, had een ziekelijke bleekheid gekregen, waardoor zijn blauwe ogen nog penetranter en verontrustender leken. Zijn handen, altijd groot en expressief, hadden een constante tremor ontwikkeld, die hij probeerde te verbergen door constant een orthodox gebedenboek of een glas wodka vast te houden. Nog verontrustender was de geur die uit zijn lichaam kwam tijdens deze periode. De geur die hem altijd had vergezeld, een mengeling van zweet, wierook en primitiviteit, was geïntensifieerd tot bijna ondraaglijk. Dienaren van verschillende paleizen melden dat ze zijn aanwezigheid in een kamer konden detecteren, zelfs nadat hij al enkele minuten weg was. Het was alsof zijn lichaam dampen van een interne ontbinding afscheidde, alsof de duisternis die zijn ziel had verzwolgen, ook zijn vlees begon te corrumperen. Zijn eetgewoonten waren ook steeds excentrieker en verontrustender geworden. Hij had een obsessie ontwikkeld voor rauwe vis, die hij in grote hoeveelheden consumeerde tijdens zijn nachtelijke orgieën. Getuigen beschreven gruwelijke scènes, waarin hij stur en zalm met zijn blote handen opat, waardoor het bloed van de vissen over zijn baard liep, terwijl hij hysterisch lachte. Hij was ook begonnen grote hoeveelheden honing te consumeren, die hij rechtstreeks uit potten likte, terwijl hij zijn reinigingsceremonies uitvoerde. De episodes van schijnbare waanzin werden in deze periode frequenter. Dienaren en bezoekers van zijn appartementen vertelden hem te hebben horen praten met onzichtbare aanwezigheden, heftig te discussiëren met entiteiten die alleen hij kon zien. Tijdens deze aanvallen veranderde zijn stem volledig, soms werd het een laag gegrom, dat leek te komen uit de keel van een dier, andere keren steeg het tot een gil, die de ramen deed rammelen. Na deze episode stortte hij in van uitputting, lag hij urenlang roerloos, terwijl zijn lichaam werd geteisterd door onwillekeurige spasmen. Het begin van het einde kwam in 1960, toen de militaire situatie in Rusland drastisch verslechterde en het volksverzet op een kookpunt kwam. Miljoenen soldaten waren afgeslacht in rampzalige plande en slecht uitgeruste veldslagen. De steden verhongerden terwijl boeren graan opstapelden. Werknemers staakten in ongekende aantallen en zelfs regimenten van de keizerlijke garde vertoonden tekenen van muiterij. Te midden van deze chaos bleef Rasputin zijn leven van luxe en overdaad leiden, ogenschijnlijk onbewust van het feit dat het rijk om hem heen instortte. In deze context besloot een groep aristocraten dat de sterren te gevaarlijk was geworden om te laten leven. Geleid door prins Felix Yusupov, een van de rijkste en invloedrijkste mannen in Rusland, en inclusief Roter toch Dmitri Pavlovich, en de monarchistische politicus Vladimir Purishkevitsy, begonnen de samenzweerders een plan voor een moord, die zij geloofden het tsaristische regime te kunnen redden van totale vernietiging. Het plan was uitgewerkt en macaber, reflecterend zowel de angst die Rasputin inspireerde als de wanhoop van de samenzweerders. Ze zouden hem uitnodigen voor een feestje laat in de avond in het Yusupov-paleis, onder het mom van een ontmoeting met de vrouw van Yusupov, een mooie vrouw, die Rasputin al maanden achterna zat. Eenmaal daar zouden ze hem vergiftigen met cyanide vergiftigde gebakjes en wijn, hem dan doodschieten als het vergif niet werkte, en tenslotte zijn lichaam in de Neva gooien. Op een avond in december 1960 ontving Rasputin de uitnodiging die hij had verwacht, of volgens sommige bronnen, die hij in zijn profetische visioenen had gezien. Hij kleedde zich zorgvuldig aan voor de gelegenheid, droeg zijn mooiste zwarte fluwelen tuniek en gepoetste leren laarzen. Hij kamde zijn haar en baard met ongebruikelijke zorg,
en gebruikte parfum de dierlijke geur die hem altijd omringde te maskeren. Voordat hij zijn appartement verliet, schreef hij een laatste brief aan Alexandra, waarin hij haar waarschuwde dat zijn dood nabij was en voorspelde dat haar eigen familie hem niet meer dan 2 jaar zou overleven. De kelder van het Yusupov-paleis was ingericht als een intieme salon, met dure meubels, Perzische tapijten en schilderijen van beroemde kunstenaars. Maar de atmosfeer in de kamer toen Rasputin arriveerde, was dik van spanning en nauwelijks verborgen angst. Prins Yusupov, normaal gesproken een begenadigd acteur, was zichtbaar nerveus. Zijn handen trilden terwijl hij zijn gast een glas wijn aanbood dat vergiftigd was met genoeg cyanide om verschillende mannen te doden. Rasputin nam de wijn genadig aan en dronk hem in 1 teug leeg, reikte toen naar de gebakjes die ook dodelijk vergif bevatten. Hij at er verschillende ogenschijnlijk met veel plezier, terwijl zijn gastheren met afschuw toekeken, hoe hij geen tekenen van ongemak vertoonde. Minuten verstreken toen 1 uur, en nog steeds bleef Rasputin volledig ongedeerd door het vergif, dat hem bijna onmiddellijk had moeten doden. Wanhopig geworden, excuseerde Yusupov zich en ging naar boven om zijn medeplichtige te raadplegen. Toen hij terugkeerde droeg hij een revolver achter zijn rug verstopt. Hij naderde Rasputin die een sierlijk kruis aan de muur onderzocht en schoot hem in de rug op zeer korte afstand. Het geluid van het schot galmde door de kelder als een donder en Rasputin viel voorover op het Perzische tapijt. Bloed verspreidde zich onder zijn lichaam als een donkere vlek. Overtuigd dat hun doelwit eindelijk dood was, gingen de samenzweerders naar boven om te vieren en het weggooien van het lichaam te plannen. Maar toen Yusupov 1 uur later terugkeerde naar de kelder om het lijk te controleren, vond hij Rasputins ogen open en recht op hem gericht. Met een brul die meer dierlijk dan menselijk klonk, sprong de dode man op zijn potentiële moordenaar af. Zijn vingers grepen zich als ijzeren klauwen om Yusupovs keel. De prins schreeuwde van schrik, terwijl Rasputin met een kracht die bovennatuurlijk leek, hem begon te wurgen met handen die nog steeds fris bloed druppelden. Pas toen de andere samenzweerders de schreeuwen hoorden en naar beneden renden, konden ze de greep van de dode man van Yusupovs nek losmaken. Puriskevits trok onmiddellijk zijn eigen revolver en schoot Rasputin nog 3 keer. Elke kogel scheurde door zijn vlees met walgelijke slagen. Deze keer bleef het lichaam bewegingloos, maar zelfs toen waren de samenzweerders er niet zeker van dat het monster echt dood was. Ze sloegen zijn schedel met metalen knuppels totdat het gebarsten was als een eierschaal. Ze schopten tegen zijn ribben totdat ze botten hoorden kraken als droge takjes. Ze staken hem herhaaldelijk met messen totdat zijn bloed poelen vormde op het dure tapijt. Pas toen zijn lichaam absoluut geen reactie vertoonde op zelfs de meest red marteling, geloofden ze eindelijk dat Grigory Rasputin deze wereld echt. Het wegooien van het lichaam was bijna net zo macaber als de moord zelf. De samenzweerders wikkelden het verminkte lijk in zwaar tapijten en laden het open slee. Door de bevroren straten van Sint-Petersburg reden ze. Het lichaam liet een spoor van bloeddruppels in de sneeuw, achter als broodkruimels die hun pad markeerden. Aan de overs van de Neva maakten ze katten in het ijs en duwden het verzwaarde lichaam in het donkere water eronder. Maar zelfs in de dood weigerde Rasputin stil te gaan. Toen zijn lichaam 3 dagen later werd teruggevonden, onthulde de autopsiefeiten die zelfs de ervaren onderzoekers deden haveren. Ondanks dat hij vergiftigd 4 keer doodgeschoten, bijna onherkenbaar geslagen en meerdere keren gestoken was de officiële doodsoorzaak verdrinking. Op de een of andere manier ongelooflijk had hij alle martelingen overleefd en het bewustzijn onder water herwonnen, wanhopig worstelend tegen zijn banden, voordat hij uiteindelijk bezweek aan het ijskoude water.
Nog verontrustender waren de vertrokken trekken van zijn gezicht, bevroren in een uitdrukking van zulke kwaadaardige woede, dat verschillende leken huismedewerkers weigerden hem rechtstreeks aan te kijken. Zijn ogen nog steeds wijd open ondanks daken onder water, leken te branden met een woede die de dood zelf oversteeg. Zijn mond was verdraaid in wat alleen maar beschreven kon worden, als een vloek die uitgesproken werd, alsof zijn laatste momenten besteed waren aan het afsmeken van wraak op degenen die hem hadden vernietigd. Het nieuws van de dood van Rasputin verspreidde zich door Petersburg als een lopend vuur, met reacties die varieerden van jubel tot terreur. Sommige aristocraten vierden openlijk in de overtuiging dat het verwijderen van de gekke monnik de regering tot rust zou brengen en de monarchie zou redden. Maar onder de gewone bevolking, vooral onder de religieuze boeren, die hem als een heilige man vereerden, werd zijn dood gezien als een vreselijk voorteken. Ze fluisterden dat God een nazi zou straffen die een van zijn uitverkorenen had vermoord. De reactie van de tsarina was verwoestend voor een getuige. Toen ze een bericht van de dood ontving, stortte ze volledig in, haar lichaam geteisterd door snikken die haar ziel uit elkaar scheurden. Urenlang bleef ze terneergeslagen op de vloer van haar privékapel liggen, en een koon vasthoudend en de naam van Rasputin herhalend als een gebed of een vloek. De tsaar, toen hij terugkeerde van het front om haar te troosten, vond een vrouw die er decennia ouder uitzag in één nacht. Haar haar was grijs beginnen te worden, haar gezicht had lenen gekregen die haar eruit lieten zien als een oude heks, en haar ogen hielden een leegte in die suggereerde dat er iets essentieels in haar was gestorven. In haar dagboek jaren later ontdekt, schreef ze zetten ze hebben onze vriend vermoord, maar ze begrepen niet dat ze met zijn dood Rusland zelf hebben vermoord. Ik voel de duisternis samenkomen als stormwolken, zonder zijn gebeden, zonder zijn bescherming, hoe kunnen we overleven wat komen gaat? God vergeef het hen, want zij weten niet wat ze hebben gedaan. Haar profetie op dat moment afgedaan, als het gezwets van een door verdriet getroffen vrouw, zou angstaanjagend accuraat bleken te zijn. Binnen enkele weken na de dood van Rasputin brak de februari-revolutie uit, die eeuwen van Romanov-keeligheid wegvaagde in een vloedgolf van bloed en chaos. De tsaar werd gedwongen af te treden, en de familie die het grootste rijk op aarde had geregeerd, vond zichzelf gevangenen in hun eigen paleis. De revolutie die volgde was gewelddadiger en destructiever dan zelfs Rasputins duisterste visioenen hadden voorspeld. De Bolsjewieken, geleid door Vladimir Lenin, grepen de macht en begonnen een systematische terreurcampagne tegen iedereen die geassocieerd werd met het oude regime. Aristocraten werden geëxecuteerd door vuurpelotons of uit elkaar gescheurd door woedende menigten. Kerken werden in brand gestoken en priesters werden vermoord op hun eigen altaar. Het hele sociale weefsel van het keizerlijke Rusland werd verscheurd als tissuepapier in een orkaan. En toen kwam de uiteindelijke verschrikkelijke vervulling van Rasputins profetie. In juli 1997, in een kelder in Yekaterinburg, werd de hele keizerlijke familie, tsaar Nicolaas, tsarina Alexandra en hun 5 kinderen, brutaal vermoord door hun bolsjewistische gevangennemers. Ze werden neergeschoten als dieren, hun lichamen verminkt en in ongemarkeerde graven gegooid, alsof ze gewone criminelen waren, in plaats van afstammelingen van een dynastie die 3 eeuwen had geregeerd. De ironie ging niet verloren bij degenen die zich Rasputins waarschuwingen herinnerden. De man die de samenzweerders hadden vermoord om de monarchie te redden, was misschien wel het enige geweest dat de Romanovs scheidde van totale vernietiging. Zijn dood had niet alleen een ongemakkelijke adviseur verwijderd, maar ook het symbool van goddelijke bescherming dat de keizerlijke familie in hun donkerste uren had ondersteund. In de jaren die volgden, terwijl de Sovjet-Unie rees uit de as van het keizerlijke Rusland, groeide Rasputins legende alleen maar machtiger en verontrustender. Sommigen zagen hem als een charlatan die het geloof van een wanhopige familie had uitgebuit.
Anderen zagen hem als een echte mysticus, die echte bovennatuurlijke krachten bezat. Maar misschien wel het meest accuraat was de beoordeling dat hij iets veel complexers was geweest, een product van zijn tijd, een man waarin de oude mystiek van Ruslands verleden gewelddadig was gebotst met de politieke realiteiten van de moderne wereld. De verhalen over zijn bovennatuurlijke vermogens, zijn seksuele veroveringen en zijn politieke invloed werden bij elk verhaal uitgebreider. Rasputin werd een figuur van folklore, een boeman die gebruikt werd om kinderen bang te maken en een symbool van de corruptie die zelfs de machtigste rijken kon vernietigen. Er werden boeken over hem geschreven, films gemaakt en zijn beeld, wildhaar, doordringende ogen en een onheilspellende aanwezigheid, werd direct herkenbaar over de hele wereld. Maar misschien wel het meest verontrustende aspect van Rasputins nalatenschap was niet wat hij in zijn leven had gedaan, maar wat zijn dood had onthuld over de aard van de macht zelf. Hij had aangetoond hoe een enkel individu, door een combinatie van charisma, manipulatie en waargenomen goddelijke autoriteit, uit compleet duisternis kon opkomen om invloed uit te oefenen op het lot van naties. Hij had laten zien hoe wanhoop zelfs de machtigste mensen kwetsbaar kon maken, voor degenen die eenvoudige oplossingen beloofden voor onmogelijke problemen. In het bevroren woestenij waar hij was geboren, vertellen boeren nog steeds verhalen over de jongen met gouden krullen, die de meest gevreesde man in Rusland werd. Ze spreken over hem in fluistertonen, zich krijsend wanneer zijn naam wordt genoemd, onzeker of ze een heilige aanroepen of een demon oproepen. Sommigen beweren dat zijn geest nog steeds door de zalen van het Winterpaleis dwaalt, op zoek naar de familie die hij niet kon beschermen. Anderen zeggen dat op bepaalde winternachten, wanneer de wind over de Siberische steppen huilt, je zijn stem nog steeds waarschuwingen kunt horen over rampen die al zijn gebeurd. De waarheid over Grigori Rasputin zal misschien nooit volledig bekend worden. Was hij een heilige man die door de macht werd bedorven, of een slimme boer die ontdekte hoe hij het bijgeloof van zijn beteren kon uitbuiten? Bezat hij werkelijk bovennatuurlijke gaven, of was hij gewoon gezegend met een buitengewoon talent om de zwakheden en verlangens van mensen te lezen? Hield hij oprecht van het keizerlijke gezin dat hij diende, of zag hij hen slechts als springplanken naar grotere macht? Wat onomstotelijk blijft, is dat zijn verhaal dient als een huiveringwekkende herinnering aan hoe snel de machtigen kunnen vallen, wanneer ze hun geloof in de verkeerde mensen stellen. De Romanov-dynastie, die oorlogen, revoluties en eeuwen van politieke onrust had overleefd, werd uiteindelijk niet vernietigd door externe vijanden, maar door hun eigen wanhopige behoefte om in wonderen te geloven. In hun uur van grootste nood wenden ze zich tot een man die een brug tussen hemel en aarde beloofde, alleen om te ontdekken dat sommige bruggen bedoeld zijn om in te storten onder het gewicht van degenen die het wagen ze over te steken. De jongen met gouden krullen, die ooit op de modderige straten van een vergeten Siberisch dorp had gespeeld, had inderdaad het verloop van de geschiedenis veranderd. Maar niet op de manier die iemand had kunnen voorspellen. Zijn opkomst en ondergang werden een gelijkenis over de gevaren van absolute macht, ongecontroleerd geloof en de menselijke neiging om bovennatuurlijke oplossingen te zoeken voor zeer aardse problemen. Uiteindelijk was Rasputins grootste prestatie misschien wel het aantonen dat zelfs keizers slechts mensen zijn, onderhevig aan dezelfde zwakheden, angsten en waanvoorstellingen die alle stervelingen teisteren. Terwijl de laatste echo's van zijn invloed in de geschiedenis verdwenen, kwam er één laatste waarheid tevoorschijn uit de chaos die hij had geholpen creëren, dat soms de grootste monsters niet in de duisternis worden geboren, maar in het verblindende licht van onbetwijfeld geloof. En soms zijn de gevaarlijkste wonderwerkers degenen die ons overtuigen dat alleen zij ons kunnen redden van onszelf.